Ja, hij doet het. Ik zit met de telefoon tussen mijn kruis. Maar ik moest even een camera overnemen. Ja, dit zit me niks. Dat weet je toch wel, Charles. Ja. Ik zag het al aan zijn smult toen hij op de wip liep. Verdomme. Oh, hij lijkt een beetje water. Nee.